harte welkom, dames en heren. Leuk om met dit mooie gezelschap hier bij Van der Valk en Heerlen te zijn. Van harte welkom namens Limburg Athletics Plus. Een aantal van jullie waren hier vorig jaar ook bij, toen we de eerste Limburgse Beweeg- en Beleefweek hadden geïntroduceerd. En dit jaar hebben we de tweede week kunnen organiseren. Daar gaan we straks nog veel meer over laten zien. Velen van jullie hebben daar ook aan bijgedragen naar iets heel moois vond. Arno, hoeveel jaar is dit geleden ongeveer? Toen was ik er 38. 38. En toen stond ik op de Nederlandse veteranenploeg tijdens een wedstrijd met België en Duitsland. Het ziet er heel makkelijk uit, maar ik was te klein, denk ik. Ja, kijk, ik stond altijd naast mannen zoals jij. Ja, wij hoeven toch iets minder moeite. Ja, precies. Ja. En dan dacht ik van, je kunt nu die houders wel winnen van mij, maar daarna heb ik het. Nou ja, goed, ik had inderdaad ook al, als ik het probeerde, voelde ik bij hem misschien ook wel even. Ja, dus wat dat betreft herken ik het. Wat zien we rechts op de foto, Arno? Ja, rechts, dat is Ellen van Wangen in 1992. We hadden in Kerkrade 1 keer per jaar. Dus 15 jaar heeft dat geduurd. Het internationale atletiek gala. En Ellen van Langen, daar hadden we van gehoopt dat ze onder de 2 minuten zou lopen, maar het lukte net niet. Was net 2 tiende seconden boven de 2 minuten. Maar in datzelfde jaar is ze Olympisch kampioen geworden op de 800 meter. Dus vandaar dat dit heel bijzonder is. En voor degenen die het al nog niet herkennen, wie op de foto ben jij precies? Even kijken, want het is met zwarte haren. Degene die voorop loopt waarschijnlijk? Ja, toen had ik nog zwarte haren. En wat was dit voor een evenement, weet je dat nog? Dit was een prachtig evenement in Sittard, het NK Senior 1977, al heel lang geleden. En daar werd ik tweede op de 200 meter, liep de limiet voor de EJK, dus het EK voor junioren. Ik geef nu nog steeds training bij Atletiek Maastricht, bij Sprintcoach. Ik heb bij Atlas ruim 15 jaar de regiotraining verzorgd. Ik ben op Papendal een aantal jaren geweest. Bij Jong Oranje werkzaam geweest. Interlands meegedraaid als begeleider. Ja, ik ben een aantal jaren geleden ben ik in de organisatie van de Venlo gerold. En zo ben ik eigenlijk in aanraking gekomen met de atletiek. Ik heb 1 ding gezegd van tevoren. Wat ik niet ga doen is rennen. Maar inmiddels rennen we 3 keer per week. Dus, en wie heeft je over de streep getrokken om dat te doen? Het steekt gewoon aan, zeg maar. Als je dan eenmaal in de organisatie zit, dan denk je, dat kan ik niet maken om dan ook niet een x-aantal kilometertjes zelf te kunnen lopen. Het gaat nog wel rustig aan, hè, maar volgens mij gaat dat in Noord-Limburg heel goed, hè, want Venray is ook aangesloten. Ja. Dus nu zou ik zeggen, Zuid-Limburg, bekend nog eens kleur. Dat is wel mooi om voor na vandaag vast te houden met z'n allen. Dankjewel, de nieuwe bestuursleden. Applaus en we gaan... Meest trots ben ik eigenlijk als je kijkt naar het evenement Venlo, wat ooit begon met een aantal duizend deelnemers, uitgegroeid is naar een evenement waar 35.000 mensen zich voor inschrijven, 150.000 mensen langs de kant staan. Maar dat we dat doen met meer dan 1200 mensen, waarvan er meer dan 1000 vrijwillig meedoen aan het evenement. En daar ben ik eigenlijk wel het meest trots op. Ja, gigantisch. Dus daar zit ook een hele professionele organisatie bij om wat in die baan te leggen. Ik ben ooit gevraagd om in het bestuur te komen, en dat weet ik ook, voor een uurtje per week. Zo begint het altijd? Ja, zo begint het altijd. En inmiddels zitten we met 4 FTE's op kantoor, dus het is meer dan 160 uur per week dat we met alle evenementen bezig zijn. Ja. Jij bent natuurlijk heel erg met presteren bezig, hè? Dus echt iedere keer weer beter worden, maar heel veel mensen hebben dat misschien niet zoals Drive, of zijn misschien niet heel goed om iedere keer maar weer beter te worden. Ja. Waarom is het dan toch belangrijk ook juist dat die breedte sport zo wel aandacht krijgt? Het belangrijkste is dat je blijft bewegen. De ene kan hebben dat het doel om te presteren, om steeds beter te worden, en de andere vindt het juist fijn om bezig te zijn als hobby of als bezigheid. En beide zijn heel belangrijke aspecten in het sport. Dus blijf ze beide aanblikken om dat te doen. Ja. En waarom ben jij ambassadeur van de Beweegweek? Ja, ik beweeg zelf natuurlijk heel veel. Ik ben altijd een heel actief persoon geweest. Ik heb ook zelf heel veel verschillende sporten gedaan. En ik vind het ook wel leuk om te zien als er verschillende evenementen worden georganiseerd door mensen. Dus ja. Ja, en op de foto rechtsonder zien we jou in een outfit wat toch niet echt een atletiek outfit is volgens mij. Nee, dat klopt. Ik ben sinds vorig jaar begonnen met bobsleeën en ik ga binnenkort mijn 2e seizoen starten.
En ja, ik vond het wel leuk om een keer weer iets nieuws te proberen en nieuwe uitdagingen aan te gaan. Dus daar heb ik ook voor bobsleeën voor daarbij gekozen. Maar atletiek blijf ik ook nog zeker doen. Zit daar nou een link in tussen atletiek en bobslee? Heeft dat nou eigenlijk iets met elkaar te maken? Want het ene is in ieder geval iets wat heel snel gaat en waarbij je ook moet sturen en remmen en dat soort zaken. En dat is misschien op de atletiekbaan niet helemaal van toepassing. Nee, klopt. Maar ik ben in de bobslee remster, dus ik sta achteraan. En degene voor mij, dat is Lauren Jolo en zij stuurt. En ik moet dan zo snel mogelijk gaan rennen. Dus atletiek komt daar heel goed bij te pas. En en heel veel kracht. En dat heb ik natuurlijk door het kogelstoten en discuswerpen al van mezelf. Dus dat heeft eigenlijk wel een hele goede link met elkaar. Dus kracht, snelheid, zit er allebei in. Ja. Hier zie je een beetje een greep uit het aanbod van deze week. Ik denk dat jullie allemaal al een kijkje op de website genomen zullen hebben. Dat hebben deze week meer dan 30.000 man gedaan in de afgelopen 3-4 weken, moet ik eigenlijk zeggen. Dus wellicht jullie ook. Prachtig aanbod, waar we heel blij mee zijn met alle partners die daar een mooi aanbod in toegevoegd hebben. Maastricht Running Tours is een organisatie waar ook de VVV eigenlijk meer van zou moeten weten, want wij organiseren heel veel leuke beleefruns in de stad Maastricht, maar ook in de groene omgeving daarbuiten. Ik ben 8 jaar bezig om in de Enziehoeve in een afgesloten gedeelte te komen en daar moest Natuurmonumenten toestemming voor geven en ja, gelukkig hebben ze nu toestemming gegeven. En dit was eigenlijk een proef. Als het goed beviel van beide kanten gaan we dit voortzetten. Dus dan gaan we nog meer mensen rondleiden in het mooie gebied van de Sint-Pietersberg. En het is anders dan een trailrun. Wij maken er een beleefrun van en we vertellen ook over de omgeving. Normaal proberen zo snel mogelijk of op jouw tempo dan die afstand af te leggen. Maar wij maken er eigenlijk een belevenis van. Wat was je hier aan het doen? Ik zat plots voor in de bus tijdens de bevrijdingsestafette, omdat de werkelijke navigator ziek was geworden. We hebben met Atletiek Maastricht de bevrijdingsestafette 2019 en 2020 gelopen van Normandië naar Maastricht en van Maastricht via Noord-Limburg terug naar Venlo. En ik vind dat die bevrijdingsestafette wel heel erg illustreert wat je met z'n allen in een vereniging kan doen, bereiken. Niet alleen als leden onderling, maar ook bij de mensen erbuiten. Wat zien we hier op de foto's, Carla? Ja, dat was het evenement waar wij elkaar eigenlijk echt hebben leren kennen. We kennen allemaal de landelijke trainersdagen, de baantrainers, hardlooptrainers, wandeltrainers. En ik hou niet van die hokjes en vind namelijk dat wij alle trainers elkaar kunnen uitdagen, dat we met elkaar en van elkaar kunnen leren. Dus de ambitie opgepakt om samen met een aantal mensen binnen Atletiek Maastricht een regionale trainersdag voor alle trainers te organiseren. Dus of je nu de baanatletiek beoefent, of het hardlopen, of de verschillende takken van de wandelsport. We hebben in Maastricht een trainersdag georganiseerd met ruim 20 workshops, 12 verschillende onderwerpen, 85 deelnemers van 19 verschillende verenigingen. Jongens, als je mensen hebt waarvan je zegt, die zijn te dik of die leven te ongezond of enzovoorts, vul het zelf maar in. Krijgen we die mensen zo ver dat ze zich kunnen melden bij een club, bij een vereniging. Ja, nou hebben we een x-aantal verenigingen en stichtingen binnen de Parkstad en die zijn bereid, als er mensen komen, om die mensen op te vangen, want dat moet je wel met elkaar afspreken. En vervolgens in gesprekken kwam er uit voort dat ook de regio Maastricht en de regio Venlo, daar hebben we het straks even over gehad, ook van belang is om dit soort project te krijgen. Nou, CZ, en dat is de voorloper. We beginnen in Parkstad. Ja. We laten dat ook niet te lang liggen, dat weet je, Henneke. Want we willen vooruitgang boeken, het liefst in de hele provincie. Iedereen bereiken, maar goed, u weet, dan moeten we ook met de huisartsen in heel Limburg, de medische centra, de fysiotherapeuten, die moeten we zover krijgen dat ze zeggen, oké, daar gaan we in mee, dat willen we graag ondersteunen. Ik zag jullie al gedurende de meeting steeds naar deze mooie bokaal. En ik kan me ook voorstellen dat er al een paar getwijfeld hebben, dan zal ik even snel naar het podium rennen en ermee wegrennen, maar dat heb ik goed kunnen bewaken. Want dit is de trofee voor de atletiekquiz 2023.
Voor degenen die er vorig jaar bij waren, die kunnen zich nog herinneren dat dit trofee van vorig jaar toch net wat kleiner en wat minder indrukwekkend was. En dit is gewoon de Limburgse vlam, dames en heren. Dus besef, je kunt hier kans op maken als je goed op blijft letten. Natuurlijk wil ik de Nobelprijs voor de Vrede in ontvangst nemen. Ja, en dat allemaal na die atletiekquiz. Ja, natuurlijk, dat was ook zo. Humberto, ik bel je straks even terug, oké? Ik heb een heel belangrijk tussengesprek. Dames en heren, goedenavond. Mikke, goedenavond. Dankjewel dat je me even wilde bellen hiervoor. Ja, u ziet het, dames en heren. Ik heb heel veel prijzen behaald in mijn leven. Maar de prijs als winnaar van de atletiekquiz bij Limburg Athletics Plus is natuurlijk de allermooiste. Hoeveel medailles behaalden Limburgse atleten op het NK deze zomer in Breda? Ja, even een trucje jongens. Als je zo'n soort vraag krijgt van het platform voor de Limburg Athletics Plus, dan moet je natuurlijk altijd de hoogste kiezen. Hè? Dat is Michel. Ja. Ja, dat moet Michel Rijmers zijn dan. Michel, ja, ik ga jou de microfoon geven. Ik had niet verwacht dat al die antwoorden die ik jou gestuurd had, dat je die ook echt allemaal bekeken had. Ja. Nou ja, Etienne zal heel blij zijn. Ik ben de trainer van Etienne, dus ik heb hem goed vertegenwoordigd, denk ik. Ja, ik ben erbij geweest. Ik heb er net weer kippenvel van als ik het zie hoor. 1100 kinderen. Ja, het was niet normaal. Het was net schoolreis. De bussen die kwamen aanrijden en ik stond op een gegeven moment iets hoger en ik zag Dan daar al, dan wordt hij een beetje wat roder, loopt hij aan en past het mooi bij zijn jas. Maar het was wel even spannend. Ik ben wel van mening dat we zaten tegen het randje aan, maar het was zo goed georganiseerd. Maar het zag er zo mooi uit en alleen maar lachende gezichten. En we hebben alles aan elkaar, scholen tot aan Roermond, die gewoon bij ons evenement erbij komen. En wij zorgen voor het vervoer, we zorgen voor de begeleiding. En dan zie je dus dat deze kinderen, ook een keer in het zonnetje mogen staan. Universalia, iedereen zal meteen weten wat het is. Dat is een sportevenement. Na de Olympische Spelen is dat het grootste sportevenement ter wereld. En daar zijn ook alle sporten worden daar vertegenwoordigd door alle landen. Dus ook atletiek. En daar heb ik een bronzen medaille gewonnen. Op welke discipline? Voor degene die jou niet het Poolse hoogspringen. Poolse hoogspringen, kijk. En hier heb je de medaille ook om, hè? Nou ja, hij zit verscholen achter het souvenir dat je mee heeft gekregen waarschijnlijk. Ja, precies. Ja, hier kreeg ik hem omgehangen. Ja. Als je goed kijkt zie je ook dat ik een beetje geëmotioneerd was. Het was na heel veel, ik heb redelijk wat internationale toernooien gedaan, bij de junioren in ieder geval. En altijd zie je dan andere mensen in het team zie je dan met de vlag over het veld rennen. En je denkt op een gegeven moment denk je van, ja, misschien is het niet voor mij, maar hier mocht ik dus ook meemaken in een vol stadion. En dat was heel bijzonder. Ja. Dat vind ik eigenlijk wel mooi dat je dan niet meteen een verste worp noemt, maar eigenlijk iets anders noemt. Hè? Maar je mag er eigenlijk ook best wel trots op zijn. Nummer 1 van Nederland, hè, dames en heren. En misschien nog als laatste vraag. Heel even aanvullen. Ja. Normaal gesproken nummer 1 van Nederland, dan heb je 1 discipline. Ja. Zij staat nummer 1 van Nederland bij kogelstoten, bij discuswerpen, bij speerwerpen en bij kogelstoten. Bij alle vier. Ja, kijk, nou doe dat maar eens. Haar favoriete website is volgens mij atletiek.nu. Ja. En dan is zoeken van wedstrijdjes, waar is dat? En dan even klikken, hoe ver is dat, kan dat? Ja, gaat het met je huiswerk? Ja, dat lukt wel. Dat zijn nou ook dingen waar je rekening mee moet gaan houden. Maar godzijdank is zij slim genoeg. Ja, dus Ranomi, je hebt eigenlijk het reisschema al klaar en zeg je, pap, dit is het schema waar we naartoe gaan, hè? Als ik het goed begrijp. Ja. Brenda, jij bent de moeder van Jeffrey. Ja, dat klopt. En hoe is dat om zo'n sportieve dochter te hebben? Dat is heel mooi, dat is altijd heel leuk om te zien. Het is net ook al aangegeven, je bent vooral bezig met faciliteren. Om te zorgen dat ze dat ding kan doen wat ze wil doen. Ja, wat moet je daarvoor doen bijvoorbeeld? Nu is dat wat minder, nu ze 18 is, maar daarvoor moesten we altijd, of ja, ik in ieder geval altijd met haar over naartoe rijden. Alle wedstrijden zocht zij op waar ze heen wilde. En ik zocht ook wel met haar mee. Dus daar gingen we dan naartoe. Dat kost heel veel tijd, heel veel energie. Maar altijd heel graag gedaan.
Maar ik ben wel blij dat ze 18 is en zelf kan rijden. Tot niet meer altijd mee naar die wedstrijden wel, maar niet meer de trainingen. Dus nu kan ze jou voortaan ergens naartoe brengen? Heel soms. Als ik eens op stap wil gaan, dan komt dat goed uit. Ja. Fijn dat er zoveel mensen, verschillende soorten mensen hier zijn. Ouders, talenten, trainers, begeleiders, nieuwe bestuursleden. Overige organisaties en zeker ook de school van Bram, die een ander element inbrengt in dat wat atletiek is. En dat is heel bijzonder, moet ik wel zeggen. We proberen zoveel mogelijk ons te laten zien. En schroom niet om bij ons op de deur te kloppen, bij wie dan ook van de bestuursleden. En of onze manager Mikke Leenders. Voordat jullie lekker drankje en een hapje kunnen gaan pakken. Jullie krijgen dadelijk allemaal een bierveeltje. Dus je gaat dus niet met lege handen naar huis. Een bierveeltje, dat is mooi, want daar past altijd de korte boodschap op. Hè? Je hebt vandaag heel veel verhalen gehoord. En ik kan me voorstellen dat je denkt van, hé, die persoon die net iets heeft verteld, dat vind ik echt een topper. Op de gele kant van het bierveeltje, er liggen pennen daarachter in de foyer. Daar kan je opschrijven waarom jij, degene aan wie je dit veeltje gaat geven, een topper vindt. Maar het kan ook zijn dat je denkt, ik heb iemand iets horen vertellen, daar wil ik eigenlijk contact mee houden. Dan mag je de rode kant kiezen. Dan kan je je naam opschrijven, want ik moet wel weten wie er met mij contact wil houden als ik een veeltje krijg. En bereikbaar via. Dus een e-mailadres of een telefoonnummer. En er is een Wheel of Fortune, er is pas tot nu toe één iemand die dit aan het rad heeft gedraaid. Ga het even bekijken en vul het in, want dat is dé manier om ook je inbreng te leveren voor waar wij als atletiekplatform in het nieuwe jaar vooral aandacht voor moeten hebben en houden. Ik wil jullie heel erg bedanken, we gaan gezellig doorkletsen en een lekker drankje doen. En dank voor jullie komst en een hele fijne avond.